Ja, we willen eten. Dus, 11 minuutjes. En dan zijn we weer weg. Ja, we hebben nog beter geweest. Ja, het was beter geweest, ja. Nee, dat doen we niet. Ik heb het in de rug. Ik ook. Allemaal. Maar laat ik dan beginnen met de meest onwaarschijnlijke optie. Achter dit tafereel. En ik haal de woorden van onze cameravriend Ben aan. Ja. Jullie zijn vast en zeker bezig met een archeologisch onderzoek. Helemaal goed. Voerendalen. Ja, precies. Ja. En we hebben een hele hoop stenen gevonden. Ja, ja, Oh. ja. Maar dit is toch echt old school wat jullie aan het doen zijn? Ja, het zit gewoon met het weer natuurlijk totaal niet mee, hè. Met de regenval. Dus we hadden hier een hele mooie bouwput gemaakt. Ja. Toen zijn ze komen boren, zeg maar, voor de boorpalen. Ja. En die zijn gedeeltelijk weggezakt door de nattigheid. Dus we hebben de helft van de palen erin zitten en de helft niet. Maar nu moeten we weer zorgen dat die hele bouwput weer droog wordt. Dat we daar een beetje weer fatsoen in krijgen, dat ze weer terug kunnen komen. U zegt, er zijn palen weggezakt. Nee, die machine is weggezakt. Oh, die machine Ja, is weggezakt. De machine is weggezakt. Ja. Het zijn palen van 13 meter diep, dus dat was een behoorlijke machine. Hier stond vroeger een woning. Ja. En die woning die voldeed niet meer aan de eisen van nu. Ja. En dan hadden we verschillende opties om te kijken voor bouwgrond elders. Die is bijna niet meer te vinden. Ja. Om een bestaande woning ergens te kopen. Ja. Maar die zijn meestal dusdanig dat je ze ook bijna helemaal moet afbreken. Want we willen eigenlijk een woning hebben die levensloopbestendig is, dus op één niveau. En dat was die vorige woning niet. En toen bleef eigenlijk alleen de optie over om de bestaande woning af te breken en hier een nieuwe te bouwen. Maar ja, het weer waar ik niet mee Maar in het voeren, weer dat is moerasgrond, hè. Het is moeras geweest hier. Dus, Maar toch geen... dankjewel. Wat moet ik daarmee? Ik wil het je wel vasthouden, maar... Is misschien inspiratie voor... Wat meen je dat dat een archeologische fonds is? Bijvoorbeeld. Ja, misschien levert het wel €100.000 op of zo. Ja, was het maar zo. Ja. Maar het is toch niet zo dat u dat... toch geen spijt? Het is een idee van mijn broer, laat ik het zo zeggen. Oké. En die betaalt ook een gedeelte van de bouw? Ja, die betaalt ook een gedeelte van de bouw, ja. Ja, Serieus? ja, ja. Oh. ja. Ja, ja. Oké. Ja. Oh, die komt erbij wonen? Ja, Ja, dat is juist. mijn broer. Ja. We zijn broer en zus. Oh, Voor de goede orde. Ja. voor de goede Voor de orde. goede orde. Ja, oké. En broer, Ja, als het toch, mag ik je zeggen? ja, zeker. Jouw idee was, spijt? Ik heb geen spijt ervan. Oké. Ik niet. Maar mijn zus dus wel, ja. Ja, nee. En dat komt natuurlijk door de tegenslagen die we nu hebben natuurlijk. Ja. Maar kom je, want ik zie wel eens van dat soort programma's over mensen die hun droomhuis gaan bouwen. Vaak is dat in Australië Ja, of en Engeland, ik weet wat je bedoelt, Ja. die programma's. Ja. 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 Die mensen gaan ook vaak van de ene tegenslag in de andere. En uiteindelijk Staat er toch wat? Ja. en iets heel Ja, moois. ja, Ja, ja. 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 Want het wordt levensloopbestendig, dus alles gelijkvloers. Mhm. Tipje van de sluier. Wordt het iets heel moderns? Of Ja, nee, modern. Ja? Strak? Hij is de architect, dus anders had ik het nooit gedaan. Had ik het nooit van zijn leven gedaan. Onder komt het metselwerk, zeg maar, tot het eerste verdieping komt metselwerk, Ja. zeg maar, als plint. Ja? En daarboven wordt stukwerk, dus in het wit. Oké. Ja. Oké. En weet je wat, hier heeft een woning gelegen uit de 60 jaren en het had allemaal trapjes. Van de kelder, we hadden nog een kelder, naar de garage, van de garage naar de hal, van de hal naar de slaapkamer, van de slaapkamer naar de zolder. En ik heb mijn ouders verzorgd, hè. Die woonden bij mij in. En dan merk je als je op een bepaalde leeftijd bent en niet meer mobiel, dan zijn ze, hebben ze 3 treden te veel. Ja.
Ja, en dat heeft ons eigenlijk ook toen doen besluiten om het huis dan maar aan te pakken. Was dit het huis van ouders. jullie ouders? Maar ik had het Het gekocht. ouderlijk Het huis. was uiteindelijk Oké. mijn woning, ja. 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 Oké. Ja, en ik neem aan, hè, jij bent architect, dat jij daar ook wel goed naar gekeken hebt om te kijken van wat überhaupt de mogelijkheden waren. Ja, En dat je op een gegeven Maar- moment moet zeggen van dat kan gewoon niet. nou ja, in principe kan alles. Je ziet dat het wel kan. Alleen het weer, doordat het dus zo nat is geweest, Ja. heeft dat voor die bouwput hele grote gevolgen Ja. gehad. Het water dat zakt bijna niet weg. Ja. En dat hadden we van tevoren niet kunnen incalculeren, dat we zo'n slecht weer continu hadden. Want we Maar, hebben al in februari hebben we al afgebroken. Dus Ja, in dat februari ging is die best woning wel al goed. afgebroken. Ja. En nu hebben we juni en ja, dan zitten we nog zo ongeveer op dit niveau. mag ik ook jou tegen u zeggen, maar jij woonde hier. Ik woonde hier. Woon je nou daar? In dat blauwe keetje? Dat zou het voor het programma zijn, hè? Ja. Nee, dat is niet zo. Of ben je nu zo tijdelijk bij hem ingetrokken? Ja. Oké. Ja. En hij woonde in Weert. En Weert. Een Weert. Een wiertje. Een Weertje. Ja. Nou ja, elk nadeel heeft zijn voordeel. Nou, dan zeg het eens vlug. Daar ben ik nog op te wachten. Paf, hè, ze Ja, zat we er doen meteen, even optimistisch ze afsluiten. zat er hè? meteen, nou, en dan steek ik weer even over. Elk nadeel, nu kunnen jullie vast oefenen. Waarvoor? Samenwonen, onder één dak. Ja, dat is waar. Dat is waar. Is dat het positief? Ik dacht dat je hier wat positiefs over wist. Nee, maar jullie moeten straks, en dat hoop ik van harte voor jullie, nog heel lang samenwonen. Ja. Nou, als jij hulptroepen bij elkaar kon halen om ons te helpen, dat was veel fijner geweest. Nou, ik kan wel tegen de mensen thuis zeggen dat nou, als jullie ook zoiets hebben van wat een ellende voor die mensen, die gaan we een handje helpen. Ja, Wanneer zijn jullie hier meestal te vinden? Als het goed weer is. Ja. Ja, anders heeft het geen zin, hè? Heeft het geen zin. Nee. En we moeten een stuk rijden, dus Ja. ja. Moet er ook nog gewerkt worden? jazeker. Ja, Ik niet ik meer, bedoel- ik niet meer, maar hij wel nog. Ja. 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 Ik moet nog even, ja. Oké. Ja. Je mag nog even. Inderdaad. Ik ga ervan uit dat je je werk met plezier doet. Ja, Oké. klopt. Oké. Ja. En wat heb jij gedaan toen je nog werkte? Toen je nog niet op een schop leunde? Ik heb gewerkt bij het Vista College, Oké. Arcus College, Ja. MTS. En dan ook echt met de kinderen aan de gang? Nee? Nee? Bij het college van bestuur. Oh, Oeh, all the way up? yes. Ja? Nee, ik ben bij de MTS begonnen. Oh, dus je bent wel... Al jaren. Ja, ik zeg toch dat je bent een tune bent. Bij de MTS begonnen, dat is een fusie. Arcus College, fusie weer, hè. Vista College. Was het leuk? MTS wel, Ja? ja. Dus het Hoe groter, hoe minder leuk. Ja. Nee, daar kan ik me iets bij voorstellen. Ja. Anoniemer. Anoniemer, minder gezellig. Ja, Lijntjes worden steeds minder kort. ja. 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 Mis je het? Nee, Nee? nee. Ik heb hier heel erg naar verlangd, naar mijn oude dag. Zie je toch? Ja. Van het college van bestuur naar de archeologie. Ja. Zij je, broer, zij is wel, je hebt wel een hele uitgesproken zus, hè? Ja, dat is waar. Dat had je goed in die 10 minuten heb je dat goed begrepen, ja. Je weet bij haar toch, denk ik, wel heel snel waar je aan toe bent. Ja. Dat klopt. Ja. Zijn jullie een goede match? Want volgens mij zijn jullie wel complementair aan Ja, elkaar. volgens mij ook. Ja. Nee, dat is zo. Ik ben veel rustiger en zij is veel impulsiever. Ja. Dus ja. Dus als er een keer, en dat zal vast nog wel gebeuren, als straks de bouw aan de gang is. Want ik neem aan dat jullie een aannemer hebben. Ja. En die heeft ook waarschijnlijk weer onderaannemers en zo. Dus als er een keer iets niet snel genoeg gebeurt, of niet naar jullie wens is, dan slaat zij met Dat de denk vuist ik, op tafel. ja, dat denk ik inderdaad. Ja. Net zoals ik net een veeg uit de pan kreeg. En wat is dan het voordeel?
Ja, als jij positief wil afsluiten, dan... Ik sta toch wel het liefst positief, zo positief nou, dan sluit het mogelijk. nou positief af. Ik heb wel een idee. Wanneer denken jullie dat jullie erin kunnen trekken? Als alles vanaf nu loopt zoals het zou moeten lopen? Nou, dan zal het half volgend jaar zijn. Dus zeg maar juni volgend jaar. Oké, dus eigenlijk give or take Nu een jaar. een nog. dik jaar. Ja. Oké. Ja. Zullen we dan nu met elkaar afspreken dat dat ook gaat gebeuren? En dat wij dan, als het zover is, dat wij langskomen en op fly trakteren? Dat is geweldig. Is dat is positief geweldig. genoeg? Ja, dat is Ja. positief. Nou, Ja. Ja, ik heb het handen. Dat maakt niet uit. Iedereen is nu getuige. Ja. Heel Limburg is Ja, getuige. Ja. En dat gaan we doen. Zorgen jullie voor de koffie, zorgen wij voor de fly. Is goed. Is goed. Doen we zo. Laten we dan de woning zien. Ja.